guys, welkom bij weer een nieuwe video. Vandaag ga ik een tour geven door mijn Amsterdamse stulpje. Jullie hebben er vaak om gevraagd en het leek me wel heel erg leuk om dat te doen. Ik heb ook samen met Weekamp wat tips voor jullie samengesteld. Omdat ik heel erg dol ben op interieur en ik vind het de laatste tijd echt heel leuk om nieuwe dingetjes te bedenken. Dus ik laat jullie een beetje zien welke items ik in mijn huis heb en ook hoe ik bij verschillende ideetjes kom om het zo neer te leggen. Dus laten we beginnen. Ik laat jullie alles zien. Bijna alles. Niet helemaal alles. Bijna alles. Oké, we beginnen in de gang waar je eigenlijk naar binnen loopt. En in mijn gang staat ook meteen mijn favoriete of een van mijn favoriete hoekjes van het hele huis. En dat is deze hele grote bar waar allemaal drank op staat. Ik drink niet eens meer en Danny drinkt eigenlijk ook niet super veel thuis. Maar hier staat allemaal drank op. Dit is een ouderwetse platenspeler. Het is echt een van mijn favoriete items in mijn huis. Het is een mega eyecatcher. Dus ik heb gewoon heel lang zitten zoeken online naar oude platenspelers. En hij doet het ook nog. Dus dat is ook wel heel cool. En dit is wel echt een van mijn favorites. Ik kijk hier nog echt met alle liefde naar. Hieronder heb ik al mijn glazen. Dit zijn allemaal leuke items die ik dan bijvoorbeeld in Colette heb gekocht. Bloemetjes vind ik altijd heel erg leuk. Ik vind dit hele mooie glazen van Libby, geloof ik. En dit is trouwens een muur die we zwart hebben geverfd. En dit is verf waar je met krijt over kan schrijven. Alleen was dat idee heel erg leuk en vervolgens heb ik nooit echt met krijt erop geschreven. Maar ik vind het er nog steeds wel cool uitzien dat dit stuk gewoon wat donkerder is. En vind ik wel heel erg leuk. Door naar de keuken. Dit is eigenlijk de plek waar ik het minste kom. Het is gewoon een open keuken, dus je kunt er heel makkelijk in en uit en je kunt het ook gewoon zien. Ik heb hier al mijn supplementen en alle superfood-achtige dingen. Dit vind ik een heel leuk idee. Dit zijn hele oude kratten die we gewoon random ergens hebben gevonden en die hebben we vastgemaakt aan de muur. En ik vind het heel leuk om dit als soort van, ja, wat is het, tentoonruimte te gebruiken, dat je er dingen neer kan leggen. En omdat ik nou eenmaal niet zoveel kook, heb ik overal van die hoekjes waar ik random dingen neerleg. En dit vind ik echt een hele, hele leuke hoek. Die flamingo's en het retro printje vind ik echt heel erg cool. Ik heb hier nog een kaars op die ik in New York heb gehaald van Catbird, waar ook al mijn oorbellen en kettingen van zijn. En ik vind dit echt zo schattig. Dit retro roze alarmklokje, kook, wat is het, een wekkertje. En ik vind dit echt heel, heel, heel cute. We lopen nu eigenlijk door naar mijn woonkamer. Dus ik kijk eigenlijk, achter mij is de keuken en dit is de woonkamer. En het is heerlijk groot en heel ruim. En eigenlijk wil ik heel graag een nieuwe bank. Dit is best wel een oudere bank die ik al een tijdje heb. Maar ik probeer het zo leuk mogelijk op te leuken. Ik ben super dol op dit kussen. Dit vind ik ook heel erg leuk dat er hello op staat. Dus dan kan je lekker knuffelen ermee. En deze kussens vind ik ook heel cool omdat het een beetje een animal stijltje is. En natuurlijk heb ik ook in mijn interieur heel veel panterprintjes. Of in ieder geval, dit kussen vind ik echt heel cool. Maar dit is de plek waar ik best wel veel zit. En waar ik heel veel werk. Ik ben wel iemand die heel erg houdt om vanaf de bank te werken. Ik vind het ook altijd heel fijn om verse bloemen in huis te hebben. Dus ik probeer dat zoveel mogelijk. Het lukt me niet altijd, maar ik vind het wel leuk als er gewoon iets staat. En vaak verdeel ik ook één bos over verschillende plekken. Dus hier zie je mijn zithoek, waar eigenlijk nooit iemand zit. Dit zijn twee hele oude groene stoeltjes die ik heb gekregen van een familielid. Echt super aardig. Het is super mooi leer. Het is echt heel oud. En je zou hier heel lekker kunnen zitten en kunnen chillen. Maar ik moet toegeven, doet eigenlijk nooit iemand. Het zit er echt meer voor de sier. Dit is bijvoorbeeld ook een vintage katje wat ik ooit heb gekregen. Oké, op naar het volgende. Het volgende hoekje is ook wel best wel een favoriet van mij. Dat komt door een aantal dingetjes. Waaronder de brick wall hier naast me. Dit is onze handgemaakte stenen muur. Ik weet nog dat ik dit super graag wilde en ik wilde heel graag een open haard. Dus die twee dingen wilde ik sowieso. Maar ik wilde per se een stenen muur en dit hebben Danny en ik toen samen gezet. En het is ook helemaal misgegaan. Dat vind ik wel echt een leuke anekdote. Want je ziet ook, we begonnen daaronder in een hoek en toen
dachten we, hé, wat gaat het eigenlijk makkelijk en wat is dit snel te doen? En toen beseften we ons op dit stuk van, hé, dit gaat helemaal mis. Want dit is dus één rechte streep geworden, zoals je hier kan zien. En zo hoort het natuurlijk niet, want je hoort ze zo recht te stapelen. Dus echt heel blij mee. Als ik ook ga verhuizen, neem ik dit zeker weer, nou niet dit mee, maar dan wil ik dat zeker wel nog een keer hebben. Want het is gewoon heel fijn als je zo'n knus muurtje hebt aan deze kant. En wat ik heel leuk vind, is mijn boeken/tijdschriften hoekje. En ik ben echt super dol op dit rekje wat ik dan hier heb neergezet. Dit is eigenlijk een normaal mandje waar je van alles in kan doen. Maar ik vind het zo leuk om, om dit te gebruiken voor tijdschriften die je dan kan uitlichten. Met dit hoekje heb ik een beetje een haat-liefde verhouding. Want ik vind het niet zo mooi hoe de tv dan zo prominent in beeld staat. En ook dit kastje vind ik niet zo mooi. Maar ik ben wel heel erg dol op alle kleine dingetjes die hier liggen. En dit model vind ik cool vanwege het ribbelstructuurtje wat erin zit. En omdat die grijs is, passen alle kleuren bloemen er goed bij. En ik vind het ook leuk om dit soort kaarsen, zoals deze, waar dan een mooie tekst op staat, vind ik heel cool om dan niet aan te branden. Dus om ze echt een beetje zo neer te leggen. Gewoon puur voor de sier, omdat het leuk is. Dit koeienbelletje is ook heel oud. Hier heb ik nog mijn tijdschriftenrekje en twee hele oude lockers. Ook van een bedrijf gekocht die toen failliet ging, dus dat was heel fijn. En dan lopen we door naar de andere kant van de woonkamer. Dit moest eigenlijk de eetkamer worden, maar om heel eerlijk te zijn eten we nooit aan deze grote tafel. Ik heb die tafel speciaal laten maken en de stoelen ook helemaal zelf soort van ontworpen. En uiteindelijk zitten we er nooit en is dit meer de plek waar ik vaak werk of waar ik vaak eventjes filmpjes ga kijken of iets. Dit is ook weer een prulletjeshoek waar ik van allemaal herinneringen op heb gelegd. Dit is een lamp die ik soort van zelf heb semi-heb gediy'd, of geprobeerd in ieder geval. Hij doet het! Dus ik dacht, dat is voor mij goed genoeg. Op naar deze hoek! En hier heb ik iets waar ik heel blij van ben. Van woord eigenlijk. Dat is dit sieradenrekje. En ik zocht al heel lang naar een perfect sieradenrek en ik kon het maar niet vinden. En toen kwam ik deze tegen en ik dacht echt, ach, dit is echt fantastisch. Supermooi marmeren onderstuk. Hij is ook lekker zwaar en dit bovenste stuk is goud. En daar doe ik eigenlijk mijn sieraden die ik op dat moment het meeste draag, die stop ik hier dan of die hang ik hier aan. Alright, we staan nu bij mijn kledingkast. En dat is eigenlijk een groot mysterie, want ik vind hem zo niet fotogeniek dat ik hem nooit laat zien. Maar ik laat hem heel even zien, een paar seconden. Letterlijk. Zo. Oké, dit was het. Hoi en doei. Want dit is gewoon niet zo mooi. En ik vind het ook niet zelf een plek waarvan ik denk, oh, dit is hoe ik het wil. Dus als ik in de toekomst een betere kast heb, dan doe ik een grote closet door. En in die tussentijd doe ik gewoon losse stukjes laten zien. Dat is veel beter. Gaan we nu door naar een deel van de slaapkamer. We staan nu in een deel van de slaapkamer en dit is het gedeelte waarvan ik dacht, dit moeten jullie zeker even zien, de rest is niet zo heel boeiend. Dat is mijn schoenencollectie. Die bewaar ik hier en de dozen hier, dat zijn ja, eigenlijk alle designerschoenen die ik heel erg mooi vind en die ik vaak draag. Hier achter mij is een soort van prularia kast. Daar zou ik een keer heel erg flink doorheen moeten gaan, maar ik haat opruimen en ik haat dingen weggooien. Dus ik ben een heel erge hoarder. Ik ben helemaal niet minimalistisch wat dat betreft. Ik hou gewoon van spulletjes bewaren omdat het sentiment heeft. En hier achter mij, dat zijn eigenlijk de schoenen die ik niet zo heel veel meer draag. Soms wel, maar niet altijd. Dus dit is wel de kast die ik echt wel zou kunnen doorspitten. En die ik eventueel ook een paar schoenen weg zou kunnen doen. Maar dit is dus de plek waar mijn schoenen staan. En dit was het. Dit was een mini tour door mijn appartement. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te kijken. En ben je nou zelf ook bezig met het inrichten van je huisje? Dan zou ik je zeker aanraden om offline of online te speuren naar allemaal vintage items die je kunt verwerken in je interieur. Want die hoeven ook helemaal niet duur te zijn. En die zijn bijzonder. Niemand anders heeft ze. En om dus te investeren in een aantal grote items, zoals een bank of een tafel. En om de rest van je huis gewoon op te leuken met hele leuke prulletjes of eigenlijk cute props. Zoals de dienblad die ik je liet zien, of een vaas, of een klok, of een kaars. Dat zijn gewoon items die je heel makkelijk ook kan verwisselen. Dan word je ze niet zat. En ze zijn ook gewoon niet zo duur. Dus dat is wel heel erg leuk om eens te proberen en lekker te experimenteren.
Dat was het. Dank jullie wel voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet ook niet de link in de beschrijving te checken. Daar heb ik eigenlijk al mijn Wehkamp favorieten in neergezet op het gebied van interieur. En daar vind je ook een aantal items die ik net heb besproken. En wil je meer inspiratie? Kijk dan op het Wehkamp magazine. En daar vind je ook nog veel meer leuke items. Dus bij deze, dankjewel. Ik zie jullie volgende week weer. Bye!